Hey, ben jij een beetje van de kleding ook? Zeker man, Ja? zeker, ja man. Spend je veel aan kleding? Zeker. Kleding, wiet en... Hallo. Ik denk vooral... Hey, kleding of wiet? Hey, wiet en ik... wacht, hallo, ik ben er ook, geef mij ijs. Yo, kom eraan man, zie je zo. Yes. Yo! En hoe gaat Rustig man, weet je? Lekker man, ik ga deze zwaar uitzetten. Lekker man! Doe je met een hoesje? Ja joh. Zwen. Ik ruik hem hier gek. Sorry, man. Ik word ook stoot, zo maakt niet uit. Maakt niet uit. Rustig. Oh, die water ligt rustig. Thanks man, pa. Thanks man, gaat ie waar. Lekker? Rustig. Hij ging verkeerd. Maakt niks uit. Oh jongens toch. We zijn er man, we zijn er. Gaat goed? Ja zeker, met jou? Goed man. Hey, haar is anders weer man. Ja man, je laat groeien. Ja man. Dat is wel mooi zo. Thanks man, Ik thanks denk dat je man. zo een beetje... Zo... Strak. Ja. Ja man, klopt man. Thanks man, ik waardeer het. Ja, staat je goed man. Nu ben je nog knapper. Van de meiden toch? Van de meiden. In de mogelijkheden. Oh, wacht. Even die ding uit man. Dus gaat straks doorheen lullen. Wel een lekker wijf hoor. Die, Leuk stem. Ja. Heb je gordel om? Ja hè? man. Hey, hoe gaat het? Lekker man, mag niet klagen. Druk? Ja, druk, zeker. Ja? Ja man, maar dat is beter toch? Tuurlijk, lekker bezig We zijn. moeten hè? druk zijn, liever druk dan lui. Ja. Ja, man. Is niks waard als je de hele dag thuis zit en je doet niks. Gaat Af en het toe is dat ook wel lekker. Ja, af en toe, maar niet elke dag. Nee, zeker niet. Gewoon lekker genieten man. Lekker je muziek maken en zo. Zeker. Ben je nu nog bezig met muziek maken? Met Lil Kleine toch? Hoor ik? Ja, ik was van de week met Lil Kleine, ja, voor zijn album een nummertje gemaakt. Of voor zijn album, ja? Ja man. Oh, tof. Ja En man. wanneer komt die uit? Weet je nog niet? Zijn album? Ja. Ja, dat weet ik niet man. Oh. En die van jou dan? Mijn album, Die is... ook Nu? onderweg. Die heet Cartier Music. dat is Of weer die die- ik al uit heb gebracht. Ja, die uit het is van een jaar geleden ongeveer, Ja, hè? klopt. Ja. 24 juli 2020. Prince of? Noord. Fresh Prince van Noord. We zijn er, je ziet het. In het mooie Noorden. Fresh Prince of Noord, ja. Agnische buurt, baby, we zijn er. Ja, hè? Ja. Dit is wel jouw ding, hè? Jouw buurt, dit, hè? Ja, sowieso. In mijn hart. Je hoorde het net toen ik instapte, toch? Die Ja, boys ja. zaten al te kijken naar je auto van, hè? Ja. Toen zagen ze wij en zeiden, hey, je moet de buurt goed op de kaart zetten. Ja, natuurlijk. Zei je dat, ja? Ja. Ja, het is wel mooi. Je bent wel veel op straat, zo zie ik. Tenminste, Ja, valt mee. je bent wel echt één jongen die gewoon echt hard is met je matties, toch? Ja, sowieso man, sowieso. En dan ga je veel met z'n... Wat doe je? Oh nee. Oh, ja, nee, drink. Ja? Mag tuurlijk, gek. Ah, Drink sterk. ijstie, man. Wat denk je? Mag niet? Ik denk misschien sponsor, weet ik Nee, veel. joh, kijk, doe maar. Zet die hem gelijk neer. Nee, joh, gek. Nee, maar hier ben je dus wel opgegroeid. Ja man, heel mijn leven. Ja? Rotterdam-Noord, eerst woonde ik daar, Ja. achter deze gebouwen, die hoge gebouwen Ja. hier, tot ik 4 was en toen gewoon een paar straten verderop naar hier. Hier met je moeder? Ja man, altijd. Altijd met je moeder, hè? Ja, altijd. Toen destijds woonde mijn vader ook nog met ons, maar toen we hier kwamen wonen, is die weggegaan. Ja. Oh, vond hij niks aan daar? Ja, nee man, ik weet niet. Ja, eigenlijk, dat is wel zo, want hij is naar Amerika gegaan, dus hij vond Oh, Nederland niks waarschijnlijk. Ja, hij is naar Amerika gegaan, ja? Dat zei je broer ook nog, ja. Ja man. Ja, want die zat ook een beetje in de muziek en zo, toch? Ja, klopt. Ja, dus jullie hebben dat wel van je vader, ja. Ja, hij heeft dat stokje wel doorgegeven. Ja. Top. Ja. En hoe lang geleden is hij weggegaan dan? Zeg maar Lang? ik denk dat hij echt, zeg maar, hij was voor het laatst hier op vakantie een paar maanden terug, Ja. in 2021, maar daarvoor was hij misschien al sinds zeker 2000, laten we zeggen, maximaal 2008 niet geweest hier. Meen je? Ja, maar dus hij kende heel onze nieuwe centraal nog niet eens. De stad Kossingel helemaal veranderd. Het Ja. is allemaal nieuw voor hem. Ja. Maar praat hij nu ook met een Amerikaanse accent?
Sabra, je praten, zo? Nee, hij is gewoon een pure vent, je weet toch? Dat is dat. Echt een man. Ja, dat is die filmdingen. Dat is Ja, niet ja, ja. zomaar heb je opeens een accentje. Ja, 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 ja. Maar misschien die grammatica een beetje achteruit of af en toe denkt hij van, hé, hoe is dat woord? En dan- Oh ja, vergeet hij dat wel. Ja. Ja, maar Oké, en heb je hem nooit gemist dan, je vader? jawel, vroeger wel, man. Ja. Als een kleine jongen, Ja, toch? veel huilen erom. Maar ja, uiteindelijk dat. Toen. Maakt je hard. Daardoor, als je verdrietig alleen maar bent, dan word je blind voor Ja, dingen die verdriet. wel gewoon goed zijn Ja, ja, voor ja. je, zeg maar. Dus nu, ik mis de hele tijd mijn pa. Ik mis hem zo erg dat ik niet eens kon zien wat mijn moeder allemaal voor me deed. Ja. Dus toen op een gegeven moment heb ik een leeftijd bereikt dat ik dat helemaal opzij heb gezet en misschien zelfs omgedraaid en dat ik eerder boos, zeg maar, was. Ja. Van hoe durfde ik hem te missen terwijl mijn moeder was de hele tijd hier voor mij Ja, die alles stond aan het altijd voor je doen. klaar en zo. Ja. Oké, dus ja, je was alleen maar gefocust op die verdrietigheid van je vader. En dan zag je werd blind voor de dingen die je moeder deed, zeg maar, voor je. Ja, hè? Zo. Ah, mooi man. Het is nu lekker... nog Dat is steeds bij gewoon mama? dankbaarheid. Woon je nog man. bij mama, ja? Ja, maar 21. Je bent nog jong, hè? Ja, ik zou wel een eigen huisje willen, maar weet je, ik zeg je eerlijk, deze corona toch. Snap je? Ik kan het wel doen, maar dan kan ik ook weer uitrekenen hoe lang ik daar precies blijf en dan... Ja. Schiet niet op. En thuis wordt lekker alles gedaan voor je. Mama lekker koken. Nou, Dat is een Nederland... nee, Marokkaanse mama heb jij, ja, hè? klopt. Ja, Marokkaans. En dit is lekker koken ook? Marokkaans eten en zo? Nee, Of- daarvoor gaan we naar mijn oma, man. Ja. Mijn moeder is gewoon... ik zeg je eerlijk, mijn moeder is een beetje, hoe zeggen we dat? Beetje, zeg maar, ja, verkaasachtig. Oh, zo. ja. We hebben gewoon een Rotterdamse huis, gewoon Ja. logo in mijn osso. Ja. Eerste keer niet, hè? Nee, Met die- vroeger niet, maar met die verhaaltje. je moeder, een vrouw kan ook niet heel veel aan een man leren om een man te zijn, toch? Nee. Dus op een gegeven leeftijd, als zij ziet van, oh mijn zoon doet wel zijn dingen, gewoon ondanks dat hij een paar dingen doet die ik niet Leuk, ja, waardeer leuk. van hem. Hij doet wel gewoon zijn dingen en Ja. daarom kan ik dat nu wel. Ja, vroeger was je wel een beetje vervelend, toch? Of niet? Ja. Dat je bij het huis gezet en zo? Ja, maar klopt. Maar, Toen ik 17 was. ja, maar waarom? Omdat ik mijn moeder is een docent altijd geweest. Oh, Dus zij vindt school best belangrijk, Ja. weet je. En zij werkt ook op een startcollege, dus een beetje probleemachtig, je weet toch. Oké. En mijn moeders grootste nachtmerrie altijd was dat ik bij haar op school zou komen. oh, meen je? Ja, maar of bij haar op dat niveau moest gaan, zeg maar. Want Ja. ik ben niet dom, ik zeg je eerlijk. Nee. Ik had een goede CITO-toets gemaakt ook, 5,46. Toen ging ik naar HAVO. En toen heb ik 2 HAVO-scholen geprobeerd en het is allebei niet geworden. Toen ging ik naar MAVO. En daar heb ik zelfs ook niet afgemaakt. Dus ik heb IJsland helemaal geen middelbare schooldiploma's. En toen in die tijden ging ik veel blowen en zo. Dus toen was die tijd dat mijn moeder mij zei van even niet meer hier. Nee, even huis aan. Even Ja. bij de beentjes op de grond te komen weer. Ja, man. Even goed nadenken. Ja, man. Oké. Oh, dus... Het is hard, maar ik had het wel nodig. Ja, hoe was dat, die ervaring? Dat je in één keer weg moest van huis? Ik merk doordat ik dat heb meegemaakt dat ik verder ben dan veel mensen van mijn leeftijd, zeg maar. Ja. Ik zou niet snel stressen om iets wat niet belangrijk is, weet je, want ik heb voor hetere vuren gestaan, Ja. zeg maar. Er was een tijdje dat ik gewoon, mijn moeder zei me van, je mag niet naar huis komen als je hebt gebloot. Ja, ik ga het gewoon proberen. Ik heb jij weg gebloot. geweest? Ja, ik kom naar huis. Ik sta daar voor de deur met rode ogen. Mijn moeder heeft mijn sleutel afgepakt. Dus ze moet mij binnenlaten. Ja. En ze ziet gewoon aan de deur dat ik gewoon helemaal niet hier ben. En ze zegt wel, ga maar weer weg. Man. Oh, ja. En zo heb ik veel nachten buiten door Gemaakt. Maar ja. dat is wel moeilijk hoor, dat je dan als kind zeg maar gewoon wordt weggestuurd door Ja, je... jonge man. Jonge man, 17, hè? 17 jaar was je. Ja, jonge man. Dus, dat is wel hard dan man. Ja, maar ik was ook Maar als je stoer eigen genoeg schuld. voor andere dingen. Ja, daarom. Dus, snap je? Ja, wie niet luisteren wil, moet maar voelen. Toch? Precies. En ik heb er alleen maar goede dingen aan overgehouden, maar ik ben een verantwoordelijke man nu. Ja. Ja, je hebt ervaring nu, dus nu weet je hoe het gaat. Je Ja, kan ook man. naar andere mensen toe zeggen van hoe of wat. Weet je? Dus dat is wel goed. Ik geloof dat elke man deze situatie wel een keer meemaakt, gewoon eten thuis. Ja. Dat je weggestuurd wordt. Ja. Ja. Ja, dat kan wel, ja. Vooral deze tijd, toch veel blowen, mensen lopen op straat en zo, weet je wel. Dat is ook wel weer mooi. Kijk, als je gewoon, want het is ook een soort familie, weet je wel, op straat. Ja. Je bent allemaal één, hè. Ja, zeker. Dus je zeker. komt allemaal voor elkaar op en
En dat soort dingen, weet je, dat is ook wel weer mooi. Maar ja, soms ga je een beetje blow. Als je maar een blootje, ja, is niet zo heel erg. Het is niet zo erg, maar als je, toch? zeg maar, gaat lopen snuiven en spuiten, dan ben je helemaal gek, man. Ja, dat is zonde. Hey, goed, bouwvakker geweest? Ja, ook man, klopt. Niet echt in de bouwvakken, maar in huis, zeg maar, toen ik op mijn laatste school zat, dat is MBO. Ja. Dus na middelbare. Toen was ik nog wel eventjes op een niveau 2 aangenomen, detailhandel. Ja. En dan moest ik een stage lopen in een winkel. En ik was daar met een klasgenoot, Issy. En dat was zeg maar hoe noem je dat ook alweer? Een kringloopwinkel. Oh ja. Maar nu, die vrouw, dat is gewoon een Nederlandse vrouw uit Krooswijk. En die ziet gewoon aan mij en die andere jongen, gewoon 2 Marokkanen, wij staan hier in een kringloopwinkel. We hebben geen kennis van de artikelen en we weten gewoon niet echt veel over dit. Dus nu, die vrouw heeft 2 zoons. Tom en PJ, shout-out naar jullie man, my boys for life. Mooi. En hun namen ons mee dan op inboedel. En dan gingen we gewoon huizen leeghalen en zeg maar van mensen die dan niet hebben betaald of zo, whatever. Dan gewoon s'nachts? Ja, gingen we huizen leeghalen. Nee, niet zo. Gewoon officieel man. Ja, maar dat is wel mooi, weet je. Kijk, die inboedels en zo, daar kom je allemaal dingen tegen. Ja, dat is man. mooi, hè? Ja, man. Samurai zwaarden heb ik gevonden. Ja. Gekke dingen, man. Je moet dingen kijken, jongen. Hoe heet dat? Antiek en zo. Ja, man. Dat was er veel, man. Ja. Ik was zelfs in het huis van Beb van Klaveren. Wie is dat? Dat was een bokser, een van de meest hij is overleden, man. Nederlandse boksers. Ja, hij is overleden volgens mij pas geleden. Klopt. Beb van Klaveren, ja. Had hij nog een, je had die bitje gepakt van hem, hè? Die je had in hem. Klopt. Nee, een geintje. Nee, maar ik heb daar niks gepakt, man. En toen, en hoe lang heb je dat gedaan? Ik denk iets langer dan een jaartje, man. Want toen uiteindelijk, ik heb ook een nicht en haar vriend, haar man, die heeft een broer en die heeft zo'n bedrijf dat dan... Dus ik ging van stage naar officieel dat werk doen in één zomer dan. En dat was echt warm, man. Dat was veel zwaarder dan wat ik nu doe. Dus daarom ben ik altijd blij met wat ik nu doe en wat ik daarvoor krijg. En als ik terugdenk aan vroeger, maar ik vond het wel leuk werk, hè. Begrijp me niet verkeerd. Gewoon mannenwerk vind ik leuker dan iets zwaar. Je bent ook met mannen als jij, soort van gewoon suffe grapjes maken. Ja, precies. Nee, gewoon lekker relaxed werken en ouwe hoeren, en dat is belangrijk. Precies, dat vond ik niet verkeerd. Maar dit geld van muziek maken is wel lekker. Ja, is lekker. Maar mensen denken vaak dat het veel minder zwaar is, maar het is niet per se veel minder zwaar. Je weet toch? Werk in de bouw is echt zwaar fysiek. Maar deze sector waarin je gewoon een soort van publiek figuur bent, is mentaal zwaar. Ja, tuurlijk. Alleen maar bezig zijn en rappen en snap je? Afspraak hier, afspraak daar. Als je die bouwvakker bent, je klokt in rond 8 misschien. En je bent klaar rond 5 zo. Maar wij zijn 24/7 erin, op de job gewoon, altijd. Ja, altijd bezig zijn ook. En de studio's in, lange dagen in de studio's. En heb je auto? Nee, man. Heb je geen rijbewijs? Nee, man, helaas, man. Ik heb suikerziekte. En de dokter moet mij eerst zeg maar medisch laten keuren voordat ik achter het stuur mag, want anders ben ik een gevaar voor het verkeer. Oké. En dan moet ik eerst even heel lang, misschien een jaar lang, gewoon een goede resultaat, zeg maar. Ik moet elke dag prikken en zo. En dan meestal zit je te schommelen of zo. Als je bejaard bent, geloof ik, dan kan je echt netjes zitten de hele tijd. Dus nu heb ik dat nog niet. En dan gaan ze mij ook nog niet goedkeuren. Dus ik start er ook niet aan. Ik zou het wel graag willen. Ja, lekker rijden. Nu moet je ook hier ben je afhankelijk van iemand anders. Of heb je een chauffeurtje of zo? Of hoef je niet echt buiten Rotterdam te komen? Nee, ik ben wel afhankelijk, maar het is geen stress. Het is zeker geen stress. Nee. Hey, en jij hebt een vriendin? Ja, man. Oké. Deze vrouw. Over vriendin. Melissa, maar je gezicht met grote smeken. Ja? Pak, waar ben je? Ik zit nou met een meisje in de auto en die heeft hele dikke tieten. Echt lekker wijf. Oh, dat is goed. Oké. Ik heb opnames, toch gek? Ja, ik wou je wat vertellen, maar laat maar dan. Doe maar zo, schat. Doei. Doei. Ja, man, vrouwen, man. Vrouwen. Weet je wat Kleine tegen me zei toen ik in de stuur met hem was? Nou? Ik zei vrouwen. Hij zei je kan beter wiet verbouwen.
Ja, minder stress. Dat is echt een goeie. Ja, dat is minder stress, ja. En voor de rest, wou je nooit voetballen worden of zo? Of sporten of wat dan ook? Jawel man, vroeger, ik denk dat elke jongen wel ooit een voetballer wilde worden. Maar ik zeg je eerlijk, ik was nooit zo goed, zeg maar. Ik vond het gewoon leuk. Ja. Maar ik was nooit die opvallende speler van het pleintje. Nee. Man. Jij zat meestal op de bank, zeg maar. Ik vond het niet erg om op de bank te zitten. Ik ken wel een ballie. Je was keeper. Aan het eind van de dag, waar wij vandaan komen, Ja. moet je kunnen ballie, anders word je gewoon gepest. Ja, ja. Maar ik ben geen sterspeler of zo. Nee, maar ik kan wel gewoon een beetje Ja, we moeten, standaard ja, dingetjes, zo. En voor de rest dan, wat doe je voor de rest zo? De hele dag. Hoe ziet jouw dag eruit? Dus vandaag heb je uitgeslapen? En morgen ook, overmorgen ook. En... Ja, lekker. Gewoon elke dag. Ik doe niks. Meestal blijf ik gewoon liggen. Af en toe laat ik het dampen. Ja. En pa gaan slaan ook? Ja joh, sowieso. Ja, zeker. Als, Lekker man. Ja, als mijn meid er niet is. Ja hè? Ja. Geen gezeur. Hey, maar wat wou ik zeggen? Die nieuwe muziek dan? Ja man. Maar hoe ben je erachter gekomen dat je kon rappen? Hoe is dat gegaan? Ja, dat is een goede vraag. Hoe ben ik daarachter? Was dat gewoon toeval? Was je in de studio met iemand? Zei van doe eens een stukje voor? Of... Het zat wel in de familie natuurlijk, maar... Ja. Ja, ik maakte eerst gewoon pokoes via mijn telefoon met Matties. Gewoon zei van kom naar mij Osso. Ik had een manier gevonden om muziek op te nemen via je telefoon en dan te sturen naar een laptop en dan via GarageBand die app openen. Oh, GarageBand, het klonk heel amateuristisch, maar het ging wel ergens naartoe. Ja. En ik heb mijn broer die ging destijds met een meisje en zij gingen echt lang, gewoon 8 jaar plus. Meen je? En zij heeft een neefje, dat is Ricky. Ja. En dat is uiteindelijk gewoon echt met 2 mans geworden. Omdat ik had nooit een niffel en hij ook niet. Dus toen wij elkaar leerden kennen was het gewoon van yo, wauw. Is hij die producer? Nee, hij heeft mij naar de eerste stuur uiteindelijk gebracht. En hij rapt ook nu nog steeds met mij vandaag onder de naam ADF Ricky. Oh ja? Ja man. Oké. Hij staat op die pokoe met mij hoe we rocken. Die van jou, die views zijn niet normaal hè? Vind je? Op YouTube en zo. Ja, ik vind het nog wel rustig. 6 miljoen daar en... Ik had eentje die is verwijderd, die had heel ja, veel. dit was ik aan het zoeken. Ik stond er ineens bij verwijderd. Wat was dat? No Hook 3 hè? 3 ja. Dus is wel, ik gisteren zoeken, kon ik niet 1, 2. En 3 zag ik denk ja verwijderd. Waarom is dat? Omdat die met die beat dingen, is van, ja toch, ja kijk dat zou ook een factor kunnen zijn. Ja, ik zeg je eerlijk, ik weet echt niet wat het is, maar Wat is het? Die messen en die... Ja, geweld mag niet op YouTube en zo. Ik had ook een keer een filmpje met die ene jongen van Mokro Mafia. Ja. Deed die toch een neppistool zo bij mij? Ja toch? Dat is ook verwijderd. Ja? Ja, daarom is dat. Dat mag niet. Ze willen geen dingetjes hebben, geen geweld en Geweld, zo. ja. Geweldsverheerlijking. Ja. Hey, en heb je een manager en zo? Of? Ja man. Ja. Wie is dat? Axel, shout-out naar Axel. Ja, Axel, dat is mijn manager man. Hij was vroeger al mijn brada's manager, zeg maar way back. Ja. Hij is gewoon een familievriend, een kennis. Ja. Die je vertrouwt, ja. Juist. En ik zeg je eerlijk, ik heb ook bij bureaus gezeten van management, maar... Politie? Nee, management. Oh, gewoon op bureau zo. Ik dacht Ja politiebureau. man, nee, geen bureaus. Management. Maar... Heb je als vastgezeten? Vastgezeten? Nee man. Nee hè? Nee man. Jij lijkt me ook niet het type, ik weet niet, ik ken je net, maar volgens mij ben je wel een rustig gozer, man. Zeker weten. Gewoon lekker je man. eigen ding doen. Ja man. Ik Niet was wel zeiken. een paar keer in de problemen gekomen vroeger, maar ik heb 1 zaak die is geseponeerd en daar ga ik het ook op laten. Was Gewoon daar vermoord? Nee man, er was een vechtpartij waarbij iemand is uiteindelijk neergestoken, maar... Oh, meen je? Ja, maar die mannen, die begonnen zelf, zeg maar. Dus hun waren gewoon, zeg maar, een slachtoffer geworden van hunzelf. Ja. Dus wij zijn daarvoor... mijn zaak is geseponeerd tenminste. Toen ik die brief kreeg was ik heel blij en ik dacht, ik ga nooit meer de fout ingaan. Want Nee. toen die dag Zeker. moest ik... een van mijn vrienden waarmee ik toen was, die was al zijn pasjes kwijtgeraakt op de plaats delict. Ja. En toen is de politie dus binnen de kortste keren naar zijn huis gegaan en zeiden van als jij niet je medeverdachten bij ons levert, dan gaan wij hun zoeken. Ja. En ik heb er toen voor gekozen om mezelf gewoon aan te geven. Oké, dat is altijd goed. Als je jezelf vanuit jezelf doet, is dat altijd goed. Waarom? Ik had niks te verbergen. Gewoon, we waren gewoon onszelf aan het verdedigen. Plus, ik had
dan heb je ook meer soort van, ik weet ook dat je met meer, ik wil niet dat hun in mijn osso gaan binnenvallen, mijn deur naar binnen schoppen, mijn zusje wordt wakker, traumatisering gelijk, dat wou ik gewoon niet hebben en ik heb niks te verbergen, dus dan ga ik wel gewoon zelf. Ik ging alleen naar het ziekenhuis om verband te regelen, de ochtend daarna en toen ging ik gewoon daar naartoe en ik zeg eerlijk, ik werd met respect behandeld gewoon. Ja. Dan komt omdat je zelf daar naartoe. Snap je? Dat zeiden ze ook tegen mij. Wacht even hoor, ga die oversteken. Wat is dit? Capelle? Ja man, nu dit is Capelle. Oké, Capelle aan de IJssel. Hier heb ik veel familie man. Ja? Ja man. Marokkaanse en Surinaamse? Nee, maar alleen Malukus hier man. Malukus? Ja. Ja man. Al mijn, van mijn vaders kant. Nee man. Mijn broers moeder is Surinaamse en onze vader is Maluku. Oh, meen je? Ja man. RMS. Ja joh, ik weet daar niet veel van hè. Ik zeg je nee, ik ook niet. Ik was laatst met Jiri. Hij is ook een Molukker en hij ging me een paar dingen leren. Ja? Ja, ik weet niet veel man. RMS, onafhankelijk. Even kijken hier rechts. Ja. Oh, het is wel een gekke huisje man. Ik ben veel in Rotterdam man, ik. Ja? Ja. Het is de mooiste stad van Nederland. Ik ken echt best wel de weg in Rotterdam. Heel apart. Ik weet de namen niet, die straatnamen zo, maar als ik ergens rij weet ik gewoon ook die oriëntering. Ja, ik moet dan daar en daarheen. Hey, en wat is nou nog je toekomst? Wat is je toekomstplan? Wat wil je bereiken? Alleen maar geld binnenhalen met rappen? Nee man, nee, zeker niet man. Ik zou het juist leuk vinden om gewoon andere dingen te doen ook man. Net als gewoon, ik denk acteren of zo. Ja, acteren ja? Ja, maar wel een rol die dichtbij, niet per se dichtbij mezelf, maar het moet niet ver van mezelf zijn. Nee, want ik heb wel een paar keer een auditie gedaan. En? Ja, dat is moeilijk. Als die rol je niet trekt, dan is het echt fire man. Ja. Ik kreeg laatst een rol aangeboden voor zo'n guy die een meisje die naakfoto's heeft van een meisje. Oh ja, chanteren. En dan moet ik haar chanteren. Ja bro, zo ben ik echt niet man. Nee, hè? Zo ben ik echt niet, je weet toch. Ik ben in mijn huis alleen maar opgegroeid met vrouwen, mijn oma, mijn moeder en mijn zusje. Dus ik zou dat nooit kunnen doen bij een meid man. Nee. Dus die rol die past die rol, nee man, dat zou ik niet kunnen acteren man. Ben je wel eens gechanteerd door iemand? Door een meisje, dat je iets gestuurd hebt? Ben ik wel eens gechanteerd? Je weet toch, soms doen ze foto's sturen en zo. Oh, een naakfoto of zo? Nee joh, nee. Stuur je dat niet? Nee man. En stuur meisjes jou naakfoto? Je kan gewoon langskomen als je het wil kijken. Nee, geintje. Oh, je hebt geen vriendin meer straks, vriend. Ja, dat is over. Dit zijn allemaal geintjes hoor. Nee, tuurlijk. Maar hoe gewoon. Snap je? Echt. Dus, weet je of gaan? Hij wil niks zeggen. Wil je privé houden, hè? Ja, man. Ja, nou, lekker privé, man. Hoef niet alles van je te weten. Nee. Oké, wat zei je nou? Je vader is Maluks? Ja, man. Mijn moeder is Marokkaan. Dus jij bent... Ben je besneden? Ja, man. Oh. Ja, man, zeker. Zo, hè? Ja? Ja. Ik hoorde dat ze bij jou een ongelukje hadden, hè? Ze hadden een stukje eraf gesneden, zo'n stuk. Ja, maar dat hebben ze gedaan. Je hebt nog zo'n stuk over, hè? Juist, precies. Dat hebben ze gedaan uit, hoe noem je dat? Meedenken voor andere mannen. Ja. Dan maak ik het oneerlijk voor de rest. En voor die vrouw ook, doet pijn. Snap je? Ze moesten het eerlijk houden. Hey, doe je een beetje PlayStation en zo? Ja, man. Wat speel je? GTA 5. Man. Oh, ik speel alleen maar Formule 1, man. Ja? Ja, Formule 1 vind ik zo top. Ik speel geen FIFA. GTA 5 is binnen. Ja, die is wel vet, hè? Dat is toch met die auto's en zo. Ja, maar alles gewoon. Het is echt een leven bijna. Ja. Ja, dat is echt een Je kan alles verkopen ook en zo, hè? Alles. Ik had één vriend van me, die had een code. Dus ik kreeg toch geld, ik kreeg toch allemaal geld. Ja, toch? Hij had zoveel geld, hadden ze gehackt. Ja. Spel. Oh, nu is zijn account verwijderd. Dus hij kon alles kopen wat hij wilde, jongen. Ja, man. Dat is ongelooflijk. Ja, man, sommige boys hebben dat, man. Gewoon zo'n gekraakt account. En dan, maar volgens mij haalt Rockstar je weg. Ja, als ze als ze werken, je zoveel geld hebben, halen ze je weg. Dus net als het echte leven. Hoe kom je aan dat geld? Ja, hop, precies. Pak ze alles aan. Kom je daaraan, jongeman? Jongeman! Zo. Dus acteren wil je wel, ja, een keer. Ja, man, ja. Maar zou je dan Mokro Mafia mee willen? Ja, of dat ook. Ja, Mokro Mafia zou ik ook gaan, maar ik zou denk ik liever een comedy of zo doen. Ja, comedy? Ja. Heb jij ik humor? hou van comedy. Ik weet niet of ik humor heb, maar ik ben wel... niet echt, nee toch, daarom. Maar ik ben wel droog.
Ja, je bent wel droog. Ja? Ja, je bent wel rustig, Ik kalm. ben rustig. Ik lach niet om veel dingen snel. En Nee, hè? dat is misschien ook wel grappig. Ja, dat is ook wel. Snap je? Ja, Als je iemand gaat weer- echt zijn best doet om jou te laten lachen. Ja. Maar ja, ik vind het ook grappig, maar ik kan het niet uiten met mijn gezicht. Nee. Maar, Hoe kan dat dan? Omdat ik al heel veel grappige dingen heb gezien. Gewoon mijn lachklier is. Je moet van goede huizen komen. Ja, als dan wil je laten lachen. Ja, man. Ja, wat gek. Oké, dus ja, acteur is wel leuk. Ja, maar acteur. En dan- maar ja, weet je, liefste zou ik gewoon zo'n slimme nerd zijn die Ja. bitcoin dingen doet. Nee man. Het is Bro, allemaal ik vind dat niks eigenlijk, Ik hè. vertrouw helemaal niks, die bitcoin. Nee, ik ook niet. Het is, ik hoor allemaal van die zeggen, ja, het is piramidespel. Jij gaat kopen, hij gaat ook kopen. Ja. En ik bam, is alles weg. Ben je geld kwijt of, Ja. of het zakt heel erg in. Precies. Kan je beter investeren in huizen. En als jij nou je geld hebt, In huizen. ja, Iets stenen. wat je kan vasthouden gewoon. Stenen. Je moet stenen, huizen worden steeds duurder. Dat is niet normaal. Man. Ja, man. Dus als ik jou was, als jij al je geld hebt, Ja, ik moet daar nog even voor werken hoor. investeren, ja? Zeker. Ik zou wel graag vastgoed willen doen ook, man. Ja. Gewoon slapend geld maken. Ja, tuurlijk. Dat is het lauwste. Lekker toch, dat je niks meer hoeft te doen, jongen. Een beetje Ja, muziek man. maken nog erbij Ja, gewoon. heerlijk. Dat zou wel lekker zijn, hè? Heerlijk, man, heerlijk. Hij ja, stond op man. die bal, hè? Van die, Eredivisie. Ja. Ja, man. Lauw, hè? Vet, hè? Ik was daar echt blij mee, man. Ik had die bal gekregen, man, van de Eredivisie. Dat Ja, speelde die, man. was dat vorig seizoen? Ja. Vorig of daarvoor misschien zelfs. Val mee, zo snel weer. Dat was 2019-20 volgens mij. Ja. Ja, dat is wel vet dan, hè? Dat je dan met je gezicht Ik zeg staat. je eerlijk, dat doet me echt goed, man. Heb je die bal zelf al gekregen? Ja, zeker. Ik heb Oh. er 3 stuks. Oh. Ik kan Ja. eentje meenemen, ik kan hem weggeven. Shit, hadden we moeten Nee, doen, joh, hoeft man. niet. Nee joh, dat kunnen we nog regelen. Was het dadelijk? Nee, hoeft niet, hou mezelf, man. Het is mooi voor jezelf aandenken. Zeker. Ik ben er wel echt blij mee, man. Heb je wel, wat? Zoekje. Heb je wel een mooi plekje gegeven? Of heb je leg gewoon in die kast? Ik zeg je eerlijk, hoe ik nog bij mijn moeder woon, Ja? heb ik niks eigenlijk een mooie plek gegeven. Nee, Maar nee. alles ligt er gewoon voor functie. Ja. Niet voor de sier nog, Nee, man. nee. Platen en zo, die doen maar wat, joh. Ja. Maar als ik zelf een huis ga regelen, dan ga ik het wel mooi allemaal Ja, tuurlijk. mooi netjes zetten. Mooi. Hey, tattoos, heb je veel tattoos? Niet veel, maar alleen op mijn rechterarm en op mijn borst. Oh. Heb je ook de naam van je moeder? Nog niet, man. Ga je wel doen? Ja, man. Dat moet je wel doen. man. Van mijn moeder, mijn oma, mijn zusje. Ja. En ik wil een paar. Hoe oud is je zusje? Mijn zusje is. Jong nog, hè? Ja, man. Ze is 11 of 10. 11. Ah, die zou ook wel trots zijn, man. Zeker. Zo. Zeker. Ja, man. Dat is mijn kleine mattie, man. Ah, lief. Ja, man. Menna. Ja. Hey. Mensky. Hè? Mensky noemen we haar. Ja, Mensky? Nou, Mensky. Mooi, hè? ADF, hè? Ja, man. ADF. Only the... Nee, wat was het Alleen nou? de familie. Maar tegenwoordig komen we met een nieuwe, hoe noem je dat? Acroniem, toch? Oh, joh, De sorry. betekenis van een afkorting, altijd de friste. Altijd de friste? Snap je? Wat dan? Wat? ADF, altijd de friste. Oh, is dat die? Ja? Dat is die nieuwe. Altijd de friste. Ja, man. Ja. Hey, ben jij een beetje van de kleding ook? Zeker, man. Ja? Zeker, ja, man. Spend je veel aan kleding? Zeker. Kleding, wiet en Hallo. ik denk vooral... Hey. Hey, kleding of wiet? Hey, wiet en ik... Wakker! Hallo, ik ben er ook. Geef mij huisje. Ga weg, man. Laat ons met rust. Hier, bakkertje. Bakkerzetje, Probeer het alstublieft nog een keer. Ah, cancel, man. Hou op, man. Ik ben in gesprek met deze meneer. Kom op. Kijk. Ja, man. Maar ja, Nee, maar je spent wel veel aan de kleding. kleding en wiet. Ja, het is ook Moncler. Het is duur. Thanks, man. wel mooi. Moncler met Palm Angels samenwerking. Oh, meen je? Is dat weer nieuw? Ja, man. Oh, ik heb die oude nog. Heb je die oude? Kijk, gewoon dit. Dom! Dom, ik zie je. Ja? Ik wou die oude liever, hè. Zeg maar die trainer met die, dan is dit, Ja. dit ding was groot. Ja. Maar toen had ik nog geen geld. Je bent een Moncler fan, man. Zie ik. Ja, Ja, joh. toevallig. Het is gewoon Is dat je toevallig. lievelingsmerk? Nee, Moncler is Gewoon- niet mijn lievelingsmerk, maar ik vind wel dat ze de mooiste jassen maken. Ja. Moncler is wel mooi, mooi merk. Ja. Ja, maar is dat belangrijk voor je? Hoe je... Ja, maar voor mij wel. Is dat man. status? Het is geen status, maar is voor mijzelf. Ja, hoe je zelf ik vind het lekker echt bij fijn. voelt. Want vroeger wou ik altijd al gewoon, zeg maar, vroeger toen ik een kleine jongen was en ik haalde mijn kleding bij H&M en Ja. Hema af en toe, je weet toch? Ja. Toen wou ik altijd van, ik dacht aan mannen als
die ik niet eens lauw vond, maar gewoon goons die succesvol waren. Net als Justin Bieber, gewoon die man draagt elke dag wat hij wil. Ja. Daar dacht ik vroeger aan, gewoon van nu, ik heb 1 oudje in de week die ik zeg maar wil stashen. En denk van, oh, die ga ik die dag aandoen, want dan kom ik erg. En nu leef ik gewoon van, broer, ik kom elke dag gruwelijk als ik wil. Gewoon, Ja. maar nu kom ik liever rustig. Ik merk nu wel van, ik hou wel echt gewoon van mijn trainingspakjes. Ja, Dus, lekker rustig, lekker comfortabel en zo. Yes. Ben je niet van echt van spijkerbroeken en zo? Jawel, ik hou om mijn spijkerbroeken, maar om gewoon voor dagen dat er een camera op je gericht is of zo. Want in het vrije leven kom ik liever gooien in mijn trainatje. Ja. Ja, man. Ja, lekker, ik ook hoor. Comfortabel toch? Ja. Maar ik heb wel dagen soms, ik ben wel van de mode. Wil ik echt netjes komen toch? Met blouse en corpetje. Maar het is ook voor mezelf gewoon. Ja, toch? Mensen zeggen tegen mij, voor wie? waarom draag je dat? Ja. Heb je begrafenis? Ga je trouwen of wat dan ook? Ik zeg, nee, het is gewoon voor mezelf dat ik mezelf toch? lekker voel. Precies. Niet wat jij denkt. Elke keer dat je langs de weerspiegeling loopt, denk je van, ai, ja. ik doe iets vandaag, man. Ja, maar het is gewoon een lekker gevoel. Het is niet, soms vind ik dat ook wel raar dat mensen zeggen, heb je trouwerij of zo? Nee, ik doe het omdat ik zelf dan gelukkig ben. En Ja, niet man. omdat jij gelukkig bent als ik iets anders aandoe waar jij gelukkig van wordt. Toch op man, laat me precies. terug. Ja, man, ja. Huh? Man. Dat is raar Zeker, soms. zeker. Ze denken Dus maar- impress to impress. En wiet, je bent wel stoppen met roken toch? Ik rook geen sigaretten, man. Oh, geen sigaretten, nee? Nee, alleen wiet. Oh. Alleen wiet, man. Oh, en hoeveel rook je per dag? Ja, te veel, man. Wel ja? Ja. Je ziet het toch aan mijn gezicht. Ik ben dun. Ja. Eet je dan niet of zo? Ik eet ook niet echt veel, man. Komt dat door het blowen? Maar ik heb dat ook altijd al gehad, man. Ik heb ook suikerziekte toch? Ja, zoals ik al zei. Dus vroeger was ik altijd al echt dun. Mijn moeder had ontdekt aan mijn bouw dat ik suikerziekte had. Oh ja? Ze dacht van hij komt niet aan, er is wat mis. Ja, man. Kom niet aan, alleen maar plassen, drinken. En ja, man. Die suikerziekte houdt mij ook dun, man. Ja. Dus ik kan, als ik met jou 1 weekje ga gymmen en eten en zo, je gaat mij zien nog steeds in dezelfde postuur. Ja. Dus het heeft ook geen zin als Nee, je krachttraining gaat doen en zo. Ah, wel een beetje, weet je toch? Je ziet er wel wat beter uit, maar het gaat niet. Nee, niet te hard of zo. Nee. Je moet echt heel veel voor doen, wil je echt veranderen. Ja, maar echt heel veel voor doen. Ja. En die suiker, moet je elke dag spuiten dan? Ja, maar kijk, ik heb hier een app. Wat is dat, insuline of zo, hè? Ja, man. Kijk, met deze app, daar kan ik gewoon controleren glucose. Ja? En hier heb ik zeg maar zo'n ja. Oh, is het in je huid? Nee, het is een sensor, man. Oh, die zit er omheen of Die wat? heb ik, dat is een infuus soort van, die schiet in je arm en dan haal je die naald eruit en dan blijft er een sticker met een rietje zitten in je arm en daarmee kan ik zeg maar Ja, controleren of alles goed is. Ja, maar we zijn in de toekomst, man. Ja, man, we dat is zijn niet echt normaal, in de hè? toekomst. En Gek, hè? ja. En dan is het dan, moet je dan wel elke dag spuiten of hoeft dat niet elke dag? Dat wel, man. Spuiten, dat staat hier helaas los van. Dit is alleen meten, zeg maar. Dus waar je eerst in je vinger moest prikken en Ja? bloed moest in zo'n dingetje doen, klopt. dat is nu dit geworden. Oké. Maar spuiten moet ik nog wel gewoon doen, man. En ik heb ook geen, je hebt zeg maar 2 manieren. Mannen hebben een pomp, Ja? dus dat is gewoon ook een soort van telefoon met een infuus. Die gaat naar je buik of je been. Maar ja, dat heb ik nooit, dat doe ik niet, want dat zit dan vast aan je, weet je. Ja, En vroeger ja. was ik een sportieve jongen, we gingen zwemmen, voetballen, al die dingen. Nu ik vergeet ook dat ik suikerziekte heb. Ja, Gewoon tuurlijk, soort wanneer van, je bezig bent. Snap je? Dus nu ik ben aan het ballen, opeens dat ding trek aan mij dat infuus. Ja, Dat is niks van mij, dus ik rol gewoon altijd met mijn tasje. En daarin, Er zitten al die spulletjes. ja, daar zit mijn gereedschap, maar ook mijn medicijnen, weet je. Ja. Kijk, dan moet ik mezelf gewoon injecteren. Nee, ja. Man. Ja, man. Samen. Leven, man. Is het niet kut soms dat je dat. Ik ga niet eens, ik mag niet schelden volgens mij. Kut gewoon, man. Kut. Ik word vaak in de ochtend wakker en daar denk ik van. Nu niet eens meer, want nu weet ik het al, maar gewoon vaak dacht ik van in de ochtend van. Op deze aarde zijn kindverkrachters, Ja. pedo's, Ja, al die eerlijk. shit. En ik moet deze ding krijgen. Want dit is ook nog een soort van een ziekte die mensen niet zien aan jou dat je het hebt. En ook niet wanneer jij er moeite mee hebt, zeg maar. Dus dat is fire, je weet toch, mensen, net als, het kan altijd ergeren. Het kan altijd ergeren. Tuurlijk, Sommige mensen hebben nierproblemen, die liggen elke kanker week of aan wat een dan ook. nierdialyse of zo. Dat is veel erger, je weet toch, ik ben altijd dankbaar. Maar, ja,
is wel taai, man. Kut soms. Hè. Ja, man. God, je bent er altijd mee bezig. Elke dag. Ja, man. Ook in Het je heeft ook hoofd, man. effect gewoon op jouw levensduur, man. Ja. Zeg maar, als ik nu met jou helemaal chillen en wij hebben niks door, maar misschien is mijn leven al met die ene avond een jaar verkort. Ja. Snap je? Shit, man. Dat is raar, man. Dat is gewoon... Heb je wel eens met iemand gepraat daarover? Als je, weet je wel, dat je je ei kwijt kan, dat je ermee zit en zo. Moet je het doen, man. Is goed voor je. Weet je, als je ermee zit en zo, en je bent er toch mee bezig dat je uitlaatklep hebt, weet je wel? Of doe je dat in je muziek misschien? Ik doe er niks mee, man. Nee. No. Wat moet je doen, man? Ja, ik weet niet, man. Meestal als je praat, ik heb gemerkt, als ik over problemen praat, dan hou ik het vast. Nee, zeg maar. je hoeft niet te schamen. Dat is het probleem juist, dat had ik dus ook. Weet je wel, ik hield alles binnen en op een gegeven moment komt het een keer eruit hè, en dan is het niet goed. Ja, man. Dus dan kan je beter met iemand, ik zeg niet dat je met een psychiater moet praten of zo, maar gewoon met iemand die je vertrouwt en zegt van ja, zie je man. Niet alleen maar die stoere dingen en kleding en dat en zus en zo, maar ook het is belangrijk is je leven hè. Weet je? Echte dingen, man. Ja man, echt dit zijn de dingen die echt belangrijk zijn in je leven man. Zeker, man. De rest is alleen maar bijzaak, je gezondheid is nummer 1. Dat is echt nummer 1, man. Echt. Dat is echt het belangrijkste. Anders bel je mij maar joh. Kan je mij- Ja? Ja tuurlijk, mag me bellen altijd. Gezellig. Geen probleem. Thanks. Ga ik op waardeer het. takkie, Ja, die- toch. 100, ik waardeer het. Ja man, dus, we hoeven niet stoer te doen, we zijn gewoon mensen man. Voor de Ja, rest, man. we gaan allemaal naar de wc en toch? Toch? Klaar man. Nee, dit is ook wel, alles is ook hier dicht, of niet? Ja, Nee. sinds... Dat is wel leuk hoor, kijk dan lachen. Snap je? Hallo. Ik sla eventjes je kenteken op. Ik ken iemand die dingen kan lezen. Ik kan zo in de computer kijken. Ja? Ja, tuurlijk. Even kijken. Kijk waar je woont. Kom ik even langs? Daar gaat hij weer. Oh, als ik kijk, die bus is boos. Shit, man. Ze dacht dat ik knapper was. De eerste keer dus keek ze, oh hè. Nee. Ze Tweede keer vindt het nog steeds, maar ze Oude wil het lul. niet aan je laten weten. Ja. Ze zijn vrouwen. Ze gaat mij straks DM'en, let op. Ja, hey, was jij dat net? Bij Schieweg? Ja. Hey, was leuk man. Ik zag je man. Ja, man. Nee, ik heb ook een vrouw man. Ja. Gewoon lekker relaxed vrouw, kinderen. Ik ga zo lekker naar huis. Ja, man. Wanneer komt die uit, die nieuwe, wat zei je? Een nieuwe album, hè? Cartier Music. Cartier Music. Dit jaar sowieso. Ik probeer hem nog in het eerste kwartaal te doen, man. Ik weet het echt niet, man. Ik zweer het. Anders, als het aan mij lag, was hij al lang uit. Ja. Maar ik heb hem nog niet af, helaas. Ik heb nu het gevoel dat hij klaar is, zeg maar. Nee. Nee, je moet het goed doen. Snap je? Als hij top is, dan moet je hem pas uitbrengen. Niet half werk, heb je niks aan. Precies. Want eindstand, als je iets uitbrengt, heb je altijd het gevoel van, ik had hier nog wat aan moeten veranderen. Maar dan de bedoeling is om dat gevoel zo min mogelijk te hebben dan dit. Ja. Waar moet je afzetten? Waar we net gestopt zijn? Ja, man, dadelijk naar links. Ja. Hey, waar is die? Oh, dat is die kipding waar je altijd bent. Ja, man, favorite. Ja, favorite. Ja. Favorite. Ik zag het daar. Ik zag Dat zijn je mijn daar mensen. posten. Oh, Ja. dat zijn mijn mensen, man. Zij hebben mij veel love Broodje- geshowd. Hier naar links trouwens. Broodje kipstrip? Ja! Ja, toch? Ja, dat is hem. Ik wil je niks drinken, hoor. Oh, we gaan waar? Moet ik iets voor je halen hier zo bij? Nee, hoeft niet. We zijn toch klaar nu? Ja, toch? Gaan we hier even stoppen, man? Ja, Dan toch. ga ik op een sigaretje ook. Ja, Dan toch. ga ik weer weg. Ja, toch. Gezellig was het, maar Andy. Dankjewel, vriend. Jij bedankt, man. Jij bedankt. Ik waardeer het. Yes, mensen. Dat was Samsky. Rustige jongen. Lieve jongen, goed hart. En ja, hij maakt echt wel goede muziek, man. Hij is een groot talent. En ja, ga hem volgen. En bedankt voor het kijken weer. En we gaan door naar de volgende. Yes, later.